Wat is het, geworden, maar? Oh, dat is een brut. Dat gaat dus niet. Oké. Oh, koper. Yes. Een poort moest ik nog maken. Een poort, een poort. Zin, dat op dan. Ja, niet dus hè. Jaren.
beeldmatig. Een hond. Kom, flipper. Misschien ergens nog gelegenheid hebben. Oh ja. Iets stop, ja. Arre. Ziet het, mannen? Dofke. Rond te moeilijk. Arre. Oh, ga dan nou weg. Hoe is het met Dofke? Dag zusje. Vergeet ook niet op dammetje te duwen als je wilt. Mon petit dof. Bijna terug school. Waar ik zeker niet mee lag hoor. Zeker niet. Hela, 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 hela. Drie kijkers en 3 vind ik leuks. We gaan er even. Zeg mannetjes, is dit de bedoeling dat we hier ooit ergens land tegenkomen? Daar zie ik precies land. En dolfijntjes. Ja, moet je kunt blaffen, ze. Ik zie wat we hier kunnen vingen, hè. Ja, maar je hebt het nodig, Meeke, je hebt het nodig. Als je ergens wilt geraken in het leven.
Als je goed werk wilt met een diploma. Anders kun je zo gaan zoeken, dan ga ik als ik. Jij kunt dat. Een slimme dwaaf. Even de goeie sturen, want... Ja, jij bent een slimme duif, want jij gaat dat flink doen. Sowieso. Ik heb vertrouwen in u. Anders was billenklets, hè, dat weet hè. Sta ja. Oei. Ja, duif, jij kunt dat. Je moet leren party, leren party. Even een kekelkleur, hè. Nog altijd geen één dorp tegengekomen. Zeg, stoot dat u wel? Nee, ja. Hier is ze begot. We hebben het dorp gevonden. Geen party. Hier is ze begot. Klunk. Wat is het nood? Waar ga je? Ja, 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 ja. Kom uit. Een beetje zien. Hier is ze, wattele. Merci, merci. Oei, hond. Pas op. Wat heb ik nou gedaan? Oh, ik dacht dat ik mijn hond geslagen had. Als je best doet, zullen we wel meer mogen. Sowieso. Iets ja. Zie mannen. Nu zeg ik nog wat wel. Hond. Loopt die mannen weg, maat.
Zolang je geen zin hebt om party te doen, is het allemaal niks aan meke. Eerst carrière maken. Ik ben nog juist geweest. Hoe is daar naartoe gedaan? Wereld binnen geweest. Deze hadden we ook nodig, hè, dacht ik. Hadden we vergeet nodig, ik weet niet meer voor wat, maar dat hadden we vergeet nodig. Goed, mannen. Kom jullie bepikken wat je de baas stoot. Is voor mijn varkens. Als er hier nog lang blijft voortgaan. Oei. Dat is niet goed, hè, meke. Aan patatten begot. Stuur dat maar eens privé. En anderen gaat er geen zoeken naar. Je weet, als er iets is, altijd bellen, hè. Allee, hoe ga je binnen misschien? Ja. Dan ga ik zo gierig op. Ah. Pataten. Hoe zijn ons moesten dat in nou wij? Je kunt alles gewoon pakken. Ik snap het niet. Dit is mijn varkens gaan uit de kragen, mannetjes. Niet van mij nemen. Zo, varken. Als je van een duivel spreekt. Ja, niks. Hier grond. Oh ja, allemaal weggepikt. Dat gaat. Zwol. Ja, meker. Je weet, als ik me iets kan helpen, dan moet je maar eens bellen. En zo, sowieso ooit een keer pinten gaan drinken. Of melkjes. Waar ik overal geweest ben. Hallo, dit is een robbery. Hey, zo groot kot en gaat niks. Simpel doven. Boemen. Oei. Dat is wel heel drastisch, hè, meeke. Dat
Pas op, maat. Je loopt in de weg. Zo, nou, en dan stopt hij hem op mijn terras in een tent of zo. Sta maar bij. Upgraden. Wat van doen? Zal het maar pakken. Ja, ik kom hier alles pieken en dan. Ik heb geweest. Dufke toch. Dat moet wel. Stond. Hond, je stoot in mijn weg, zeg ik al. Is dat wel geweest, hè? Yep. Wat hebben we nou allemaal mee gejipperd? We hebben bieten, zaden, pataten, wuttelen, wuttelen. Ja. Maar hoe kom je nu aan? Ja, tarwezaden, bietenzaden en pataten. Hoe kwikte dat? Wat het niet. Zeg, wat is het met hè? Weet je dat? Je gaat dat niet, maar zit er aan te kruimelen. Vies. Hoe zit het? Eet je pataten? Hoe zit de rest in mijn mond? Oh ja. Oh. Ja, dat moet niet. Eet je dat? Nee, ook niet. Oké, niet dan, jongen. Voelt. Ja, ik weet dan niet hoe dat niet gaat op dat spelletje. Dufke. Ze gaat ook eens iets ijzeren. Zaderen. Hey. Dat is zo kapot. Dat is tof. Patattenzaden. Dat deed ze weer goed, hè. Dat ze dat weer goed, hè. Dat ze toch weer goed. Hoi. Wat is er? Ja, hoe moet je die dat gewoon gebruiken? Ik weet het niet. Echt niet.
Rij jongens, zit stil. Anders kabeljauw. Zo, ik zou dus proberen als we kinderen zijn. Als we terug in ons kot zijn. Ik voel me zo precies de viking nu. Ah, ik kan dat eens proberen, hè. Hier zijn toch velden. Ergens. Ik zeg, ik kan eens proberen, hè. Ja, godverdomme, zeg gelijk. Goed af. Tust, hè. Tust. Tust. Jawel, wel terug naar huis, hè. Maar waarom? Oh. Hond? Ze hebben een hond kwaad. Begin dan. Hond? Oh, ze hebben een hond kwaad. Wie is er met een hond schaten? Een hond, ja. Oké, iedereen de weg. Is met een hond na? Hondje. Met een hond is ritsen. Goed dus. Oh, met een hond is de weg. Kan dat toch niet, hè? Ja? Vind je hem niet meer? Blakkie! Wie heeft met een hond? Kan ik die ergens opgesloten per abuus of zo? Hond? Kadoek is een hond. Wat is dat? Wat is dat? Een puus. Ik probeer te vangen. Wat dan? Ah ja, tom een hond. Kom maar. Ja, ik heb een andere gepikt. Ja, ja.
Een agressieve zot. We staan met een beut in nabij. Ik begin het wel, hè. Ja, ik weet het, maar ik heb niks voor te temmen. Als met een beut na, dan zal ik het helemaal ontkrijgen. Ik had hem al toch liever als een beut gezet. Een beut kwaad. Kom, takkie, volg. Jo, maar ik weet het. Lena. Ja, ah, pak hem. Pak hem dan. Ja, jong. Flink uit daar. Ja, nog honger. Ja, maar kom aan, jong. Je had je toch met een beut even als je zet. Maar weer weg. Wat flauwe. Dan kun je zo maar niet mogen, hè. Ja, dan moeten we op een boot gaan. Oh. Ik moet ergens een werkbank vinden. Nou. Wat moet je dan alweer? Doe maar. Jo, man, hè. Het scherp is, hè. Hopla. Ah, kom, ga naar weg. Dan weet ik niet dat die gaat volgen, natuurlijk. Ai. Ja, ja, ja. Allee, wel weg. Oei, dat is een verkeerd knopje. Nou, ik zie dat we thuis geroken, hè. Hey, Michel. Ja, ik hou het ook van, hè, dus moeten we zo. Hup. Alles goed. Klunk, hier een blok. Pataten. En die hebben ook zo'n geweldige muziek, die aan Minecraft, hè. Dat is zo voor niets loopt te vallen. Ik speel op de PlayStation. Maar welke versie dat is? Ik denk dat dat de better is. Wacht, dan kan ik dat zien. Eh, ja, dat is gewoon op de PlayStation, dus ik weet het niet.
Ik ben een noob. Ik speel deze normaal met mijn dochter. En zij doet dingen. Oei. Dan ben jij goed, ja. Ik heb ze een kompas moeten laten maken, want anders wist ik mijn weg nog niet meer naar huis. Is goed, Dafke. En Michel, is dat de eerste keer dat jij hier in de live komt? Nu terug naar huis. Ik zou wortelen gaan zoeken, patatten gaan zoeken. Ik heb zo een hele inventaris gefikt. Zoals je ziet. Zoals dat je ziet. Ik ken er niet te veel van. Maar we doen ons best. Dag Michel. Mieke Wilsons. Ons duif is ook direct terug. Ja, ik kan de luiding ook opzetten, zodat als een sporza. Is hè. Nu staat het ook op ze. Een kleiner zetten. Jepla. Wacht, oh, zo. Ah, ik wil dat volgens hè. Dat geven ze niet uit, dat is gewoon op dingen. Ah, oké. Ja, ik kan het hier opzetten. Ik zou het niet weten, maat. Die is zelfs aan thuis, denk ik. Jawel. Eerste minuut komt er dan niet op. Oh, wat is dat? Weg, ja. Oh, en dan is het weg. Maatje, vergeet geen duimpje omhoog te duwen als je wilt. Ja, nou, niet ergens potsen. Oh ja. Nu daar. Ik. 'N. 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 'n.
geen beenderen meer. Ja, geen beenderen meer. Even alles hier inkoppen. Ik ben een hond naar een. Tegen Lukaku, ja. Stomme hond! Ja, dan ben ik zo ver gegaan met die hond. Voor niks. Jongens, jongens, jongens. Ja, zo stomme hond, zeg. Nou, we gingen alles gesmijden. Eten. Allee, we zijn die pataten. Pataten. Wuttelen. Wuttelen. Zout. Nog wuttelen. Allee, let's go. Fucker hell. Zijn zus gaat blij zijn. Goed het al? Oké. En gillen. Of vette gillen. Nee, ik moet er niet eten. Heb je dat ook? Nee. Hopla. Ik geef ze een dikke bijs van me. Uit met de weg, jong. Oh, een schoop. Oh ja! Nou dan. Ontsnappen is duur. Ja, ik snap het al. Ze willen wild, ja, ze willen wild. Is dat toch rustig, mannetjes? Rustig, rustig. Er is genoeg voor iedereen.
Het is goed, het geiten. Dus ze zot niet. Ah, poepen, je moet de hele dag poepen. Lossen. Zeg ik nog eens toen kijken. Kwartfinale. Kan die een beetje overdrijven? Dat een halve toe. Planten, bieten, zaden. Zo. Ik ga eerst hout met het hakken paden. Al die bomen moeten weg.
bezig eigenlijk? Live. Dat is geen live, dat is geen ding, geen filmpje, dat is gewoon die pot dat je ziet, dat is alles. Maar dan moet ook weg zijn. Oké. Dan bomen. Heel goed. Ja, bomen naar de blauwe. Schoffelen maar. Natuurlijk heb ik die dan. Schoffel. Wacht hè. Eerst zien dat ik dat ga doen hè. Ja, komt nog een bus erin. Natuurlijk. Oh, dat is verkeerd geplaatst stuk zeker. Natuurlijk. Oh, jong toch. Hé, schatje. Ah ja, dat kan wel gebeuren. Ja.
Hé, dat is maar aarde, man. Ah, fit. Ah, ik heb het beter gedaan. Oké, het is niet goed. Wat heb ik hier nou gedaan? Oh, maar dat is toch een kemelse visoog. Eén, twee, drie. Eén, twee, drie. Nou vergeet ik met de pot naar water. Oh. Ja, ik ga het open doen, dat ik het graag zien wat erin zit. Maar een pot. Ja, schat, ik had al gezien wat ik heb voor u gedaan hier. Amai, wat ik heb voor u gedaan hier. Oké, goed. Oei. De zup.
Je begint er al op uit te trekken, hè. Hier, kijk, schat, ik heb wat gedaan heb. Ja, zit al met meer, hè. Speciaal helemaal van een ander dorp gevaard. Ik kan eens rap pissen, hè. Oh, wat een vloedvloed, hè. Oeh. Ja, ik moest bieten halen en wat was het allemaal. Maar waarom kan ik dat hier niet horen? Die luiding, snap ik. Live, welke top of fiches, volg de luiding hier. Snap ik. De vraag is dan de Nico dat hem dat hoort of niet. Ik denk dat niet, hè. Helen. Ja, man, hey.
Gegeven, ja. Is thinner than we believe. Of course, we don't know what surprises this season has in store for us, but maybe they will come from Como, or Lask, or Saba, or Viking, which all embark on their first ever adventure. De teams die voor het Oh, we moeten dat in de tijd laten openstaan, of wat? eerst deelnemen aan de Champions League. Of course, a tremendous achievement. Er So, zijn 4 very wedstrijden warm van Como welcome to van them 6 and good luck Fabregas to zit daarbij. everybody En involved dat as is we set laat, out mag on the ik road zeggen. to Maar die Madrid. doet natuurlijk niet And as mee. usual, before we begin, we now have a short Vrouwen. video that will explain to you how this evening's draw will work out. The 36 teams that have qualified for the league phase are divided into 4 pots. Pot 1 features the UEFA Champions League title holders, plus the top 8 qualified teams in the UEFA Club coefficient ranking. Pot 2 comprises the next 9 qualified teams in the ranking. Onderaan links blinkt het schildje van Club Brugge. The draw will determine the 8 opponents for each team that they will face during the league phase. To assign these teams opponents, the computer software will be triggered to select at random 2 eligible teams from each pot. Dus 2 We'll take teams into account als following tegen conditions. de 4 potten. Dan krijg je 8 tegenstanders, 8 wedstrijden, 4 uit, 4 Teams from the thuis. same national association cannot be drawn against each other. Teams can face a maximum of 2 opponents from any one other national association. Dus je kan nooit spelen tegen The een UEFA Club Competitions Committee ander has team uit decided jouw that land. the individual fixture between 2 Je kan teams tegen cannot be maximum repeated with the 2 same home teams team for 3 spelen uit consecutive hetzelfde seasons. land. Starting with pot 1, a ball is manually drawn at random and opened to display the team. At which point, the automated software randomly draws 8 Brugge kan opponents for spelen this tegen team, PSV 2 en from each Feyenoord pot, is mogelijk. including for each opponent, whether they are played at home or away. Maar niet tegen 3 The Spaanse software clubs. randomly draws opponents from each pot from amongst all the valid options, while ensuring that the draw can be continued till the end. We gaan heel veel weten vandaag, zoveel is duidelijk, maar welke wedstrijden Matches are played at home or op hoe laat en op welke datum precies gespeeld worden, dat weten we pas overmorgen zaterdag. the process is repeated Dus daarvoor moet u all 9 teams from pot 1. alle kanalen van HLN en de CTN op de voet volgen. Any opponent that has already been drawn does not need to be revealed and will be directly displayed in the opponent overview. Amai, dat gaat op. Once all 9 pot 1 teams have been drawn, pot 2 will follow with a ball again manually drawn at random. As all opponents of pot 1 have already been designated, the software moves immediately to draw 2 opponents at random from each of pots 2 to 4. Again, allocating which matches are played at home and which are played away. Pot 3 and pot 4 will be completed as per the same procedure as previous pots, with only opponents from the relevant remaining pots to be drawn each time. It is important to note that the display of ties is shown by pot and does not represent the order of the matches of each team. The match calendar with the dates and kick-off times of the matches will be released at the latest on Saturday. Dus de juiste data en speeluren, dat is voor zaterdag. Maar voor het overige weet je tegen wie je uit en thuis speelt en wie die achter die tegenstanders zijn. Champions League. Good luck to everyone involved. Let's start with a look at the teams in pot 1. En dan krijgen we een revue van teams eerst die uit pot 1 met Paris Saint-Germain. Met Bayern München. Met de 2 teams met Belgische, mag ik het verankering noemen. Real Madrid ook. Met Thibaut Courtois. En dan Liverpool. Voor heel
heel veel mensen droomtegenstander en dan liefst uit heel veel mensen die fan zijn van Club Brugge. Internationale Manchester City, daar hebben ze al te vaak tegen gespeeld. Bij Manchester. Kortwiekte Erling Haaland bewonderen. Arsenal in het kortste Trossard-tijdperk. Barcelona. Atletico Madrid roept naar Atlet. En dus hoofd voor de finale. En dus eager. Way to get you to win, isn't it? Okay, so our teams in top one include last season's winners, Paris Saint-Germain, their opponents in the final, Arsenal, and the most successful club in Champions League history, Real Madrid. Indeed. So, if you're wondering, this is how it's going to work on stage. Thierry over there is going to be drawing the teams, and David will be pressing the button that reveals those teams' opponents. So here we go. Let's begin the draw. For this season's Eerst komt er een naam uit en dan gaat David Deel op de knop drukken en dan krijgen we de Everybody is tegenstanders. impatient. I can only ask our Presence Award and football legend Thierry to Uit die start the top draw 1 by natuurlijk. shuffling the balls of pot one with the 9 great names. And one after the other, they will know their fate. Dit in worden 627 als het ware phase of the de topaffiches voor de grootste clubs van Europa die voor de Champions League geplaatst hebben. Real Madrid. And we start, of course, with Real Madrid, with a record 57th time present in this competition, this league phase, and for the 30th successive Jude Bellingham, season. So, Kylian what can we Mbappé, say about dat Real zijn Madrid? David, meteen you de press the button, sleutelfiguren in please, beeld. and we will see which 8 opponents will have to face Los Blancos in this season. En daar komen de tegenstanders Okay, van the draw is done. So Real let's take a Madrid. look. This is who the 15-time champions will face from pot one. It's a home tie against Inter. Ultragenio They hier travel vooraan to onder de Arsenal bril. as well. From pot two, they host PSV Eindhoven, and they're Daar away zit Club Brugge niet against tussen. AS Roma. Maar wel Inter, Pot Arsenal, three, they're at PSV home mag against thuis RB tegen Real Madrid. and they Daar take kan u on ook naartoe, Shakhtar even over de Donetsk grens. away. And in pot four, Roma, Real Leipzig, Madrid against Shakhtar, de Last, kampioen van Oekraïne, and Lask they're home en against AEK Lens. Athene, twee landskampioenen, Lask uit Linz, So we die can voor het eerst continue deelnemen. now after Real Madrid. The record winners with 15 titles. We are ready to disclose the next name and of course, more importantly, their 8 opponents. Eén grote naam en 8 tegenstanders. Manchester City. Manchester Next team City, is tegen wie speelt Manchester het ook City for the first time after many volgend years. We will not see het Pep Champions League Guardiola seizoen. on the bench. Good luck to Enzo Maresca who taking over Nieuwe coach, with this Maresca, one, which is for the 16th opvolger successive van Guardiola time wordt in benoemd. the UEFA Champions League group or league phase, Door Marchetti. more than any other English teams. Ready, David? You En will we duwen. know the opponents, reveal the opponents of Manchester City. Let's reveal those opponents. Here's the lineup for Manchester City. It's a home match for Barcelona. Saint-Germain. The Paris defending Saint-Germain, and Barcelona. they're away at FC Barcelona. Dat is lekker. In pot 2, it's a home match with Paris Saint-Germain, Barcelona en Manchester City. Dat zijn twee mooie wedstrijden. rivals for them in pot 2. In pot 3, home match with Napoli. Napoli zit er Away tussen tie with Porto, de Leipzig. kampioen van Last but not least in pot 4, you've got a home match Portugal. with Ajax and a trip to Lens. Fijne groep. What a Geen Belgisch aanwezigheid. Not bad for sure. Thierry, let's go ahead. After these first 2 teams, Real Madrid and Manchester City, we are ready to discover another name and more importantly, the 8 opponents facing this We wachten straks na het drukken van Villa op de tegenstanders van And this is Internazionale. One day Natuurlijk for wordt the de first kans time groter after en the groter Magic dat season de Brugge of nu 2010, the double in Italy. In 2010, of course, they added the door de Champions League computer title. tevoorschijn So gehaald what wordt. will we Die have? al wisten we al. We know already one team, which is Real Madrid away. And David, please press the button for the other 7 opponents of Inter. Ah, daar is Club Brugge en die hebben The other 7 Liverpool. opponents we already know. Heerlijk. Facing Jose Dus Mourinho's side. Liverpool, Real Madrid, Club Brugge, Borussia Dortmund, Shakhtar, Feyenoord, Stuttgart en Slovan Bratislava.
It's a Slava. home tie against Club Brugge and they're Mooie loting hoor. against Borussia Dortmund from pot 3. Shakhtar. Lastige namen, grote namen, haalbare namen, spannende wedstrijden. Take on Feyenoord from Hey, pot 4. Dafke. It's Stuttgart and Slovan Bratislava away. Perfect. So Oh again, my. Liverpool as we had last year, and we continue with another name. Please, Thierry. Dus dat is al een hele belangrijke onthulling. City Internazionale Milano. We ready to find out who's taking on FC Barcelona. FC Barcelona. Barcelona gaat het ook zo gauw als ik kan weten. Last year for the 23rd successive time in the UEFA Champions League group stage. What do we have in stock for Barcelona? Please, David, go. Club Brugge speelt de nieuwe doelman dus tegen Right, ex-club for Barca, Side City, Alexander Stankovic. PSG in loopt daar natuurlijk rond bij Inter. and Sporting away in pot 2. Inter uit Pot 3, voor it's a Club home Brugge. tie with Feyenoord, the 1970 winners of course, and Galatasaray in Istanbul. Finally, a home match with the debutants Como. So against the Cesc Fabregas side, I think he'll be reviewing quite a few friends there. And an away match at Sabah in Azerbaijan. Another debutant, so two debutants Indeed. for FC Barcelona. So after Barcelona, we're ready and eager to see who else is coming up, and of course, what is their strike of matches. Er is één zekerheid voor Club Brugge op dit moment. En dat is dus de uitwedstrijd bij It's Inter. Atletico de Madrid. Atletico de Madrid 3 times finalists and winners of 7 UEFA competitions, 3 times the UEFA Cup, 3 times the Super Cup, and also once the Cup Winners' Cup. We are ready to discover which 8 opponents Atletico will have to face. David, please. It will be very interesting to see who comes up against David, what have you done? Joke. Let's take a look. This is who Atleti are playing then. From pot 1, a home tie against Bayern Munich, a trip to Liverpool. From pot 2, Manchester United, who Dit returned is to the ook competition, heftig. of course, from, En and also PSV previously weet Eindhoven ondertussen al away meer from dan Club Then Brugge. of that En trip. And the surprise zijn package ook from met last season zekerheid was al Clinton gekoppeld aan the newcomers twee beating stevige from tegenstanders. Norway and Stuttgart away. David, you've already told us how hungry this side are to finally get their hands on that beautiful trophy. Talk me through this lineup. Yeah, difficult. But in this competition, it's always difficult. Everything Alles is wants to moeilijk. win Soms slaat die, game, but we are ready. die vraag helemaal dood. That's And, how you have to be. Great. Daar is niks mis mee, want in voetbal zijn er zoveel clichés en ze zijn allemaal waar. Great games. Let's go ahead, Thierry, please. We draw another name. Ready for left in this spot one. Ja, alleen live kan u ook de loting volgen in tekst natuurlijk. Daar hebben ze ondertussen uitgemaakt dat Barcelona Atletico Madrid een tegenstander kunnen zijn voor de Brugge, want die kennen hun tegenstanders al Great performance, of course, for the uit 2 de times pot 2. winners of the last 2 editions, and we are ready. We will reveal the opponents of Paris Saint-Germain after Barcelona and Man City. So the Roma, process complete. Aston Villa, Galatasaray, Villarreal, Slovan Bratislava, Como. Dus geen Paris Saint-Germain voor Club Brugge in de League Phase. To take on Villarreal in Niet verkeerd, daar zijn ze al wel eens tegenaan gelopen. home and Como away. That is the path for PSG. Good. Approaching the end of quarter 1. Thierry, please shuffle and draw the next name. 3 clubs are left to be drawn. Ja, dat is goed, Dafke. Hier komt Dank je voor het komen, hè. Liverpool. Here we go. It's Liverpool FC. Ik They ken ook al wel een paar van hun tegenstanders, namelijk die uit pot 1. this competition 6. Droomtegenstander voor Club Brugge. We are ready. They know already 2 of their opponents, Atletico and Inter, and we go. Your touch. Thank you.
Porto en Club Brugge, maar dan wel naar Brugge. Liverpool komt langs in Jan Breidel. Porto and a trip away to Belgium to take Bruges. From pot 3, they're at home to Villarreal and away to Fenerbahce. Dat zijn dus de twee moeilijkste tegenstanders voor Club Brugge. To Austria to take on the newcomer. Thuis tegen Liverpool, uit bij Inter. Perfect. There's only 2 teams left to complete. En ik denk dat Club Brugge hier naar wens, of min of meer, je kan niet voor iedereen goed bediend wordt. Nee, ik heb ze allemaal internationale. eten gegeven. Stadion natuurlijk, San Siro, Giuseppe Meazza. Team close to. En thuis tegen Liverpool, een heruitgaan van de twee Europese finales die Club Brugge speelde. For the first time after 2003. UEFA Cup en So what do we have in stock for Arsenal? Let's go. landskampioen op Wembley. All right, so this is the lineup for Arsenal, Thierry. We've got Real Madrid, we've got Dit zijn de tegenstanders van Arsenal met onder meer Saba uit Azerbeidzjan, to Spain to take Slavia Praag. Ja, je begint allemaal veel te willen, hè? Is zeker niet de lastigste opgave voor Arsenal. Ja, wel geweldige tegenstanders uit pot 1 met Real Madrid en Bayern. Where is Mikel? No, look, it is what it is. As you said, the start looks strong, in all fairness. Hopefully we can do it. Let's see. Hij spreekt in de wijvorm over Arsenal. Stellar in the league phase last season, so standards are high. Good. Only one is left. Of course, we know who's missing, and we'll see the name appear in a second. Bayern München. That's FC Bayern München, of course, who won the 14th time the German double last season. 184 goals scored in total in the season for Bayern, a goal machine. Inter en Liverpool zijn zo zeker van. Bayern is de volgende. Let's go. Officiële tegenstander voor Club Brugge. Yeah, semi-finalists, of course, last season, and we all remember. We kennen namelijk die twee tegenstanders uit pot 1 al, dat was ook al wel uitgevolgd. Pot 2, they're at home to Real Betis. Bayern, Manchester United, So they'll be travel to Senne Lammers but that is a rematch of that en famous Juri Tielemans spelen tegen Compagnie. That should be absolutely Oh yes. electric. From pot 3, they're at home against Bodo Ja, Glimt. maar They ik travel heb to toch France, wat take on door. Lille. From pot 4, it's a home tie. Een mooie wedstrijd ook voor Bayern. To Norway Maar to take on elke ploeg, wauw. I know. So that is pot 1. The first team to krijgt wel een draw. paar stevige matches to look tegenstanders forward en to. dus mooie affiches The current holders PSG voor de tanden taking on of in de Barcelona. luchtpak. So these two guys will Kijk be zo mooi dat dat eruit that's ziet. the Zijn de also tegenstanders van de team pot in 1 Champions teams. League. Real Madrid faced Ziet u Brugge in het rijtje van Liverpool Inter and the en sixth Brugge in het rijtje van Inter. last year's finalists Arsenal, which is also Straks interesting tie. So just a weten we reminder zo to dadelijk komen everybody er daar twee watching, this uit grid shows you all the fixtures, pot 2, not hun pot. necessarily the order of the fixtures. Bij. The full calendar will be released on Saturday. En dat zijn dan Borussia Dortmund, Roma, Sporting Lissabon, 9 more teams are about to discover their Villa, following fate. Porto, Manchester United, Real Betis en PSV. Nou, die hebben het lezen. Dus natuurlijk met stevige wapens, maar op basis van de ranking zijn dat wel de teams die in de buurt van Club Brugge parkeren. Je weet ook wel dat grote en kleine voetballanden zijn. En als we moeten dromen van tegenstanders uit kleinere voetballanden, dan kom je terecht bij Sporting, bij Porto en bij PSV. Dit is dus de Manchester United van Lammers en Tielemans. En dit is de Brugge van nog altijd vooral Hans van Presoli. Met die Sevilla, PSV.
er zijn wel een aantal smaakmakers. Some outstanding teams in pot 2, as you would expect, including... Het zijn lastige tegenstanders voor iedereen uit deze pot 2 en dus ook voor Club Brugge. Is of course Aston Villa, who are the reigning Europa League champions. They're all desperate to know Winnaars who van will de be Europa playing. League zijn die zitten hier in deze pot 2. And I hand over easily to Thierry again to shuffle the balls. Was in this pot Als je number meteen 2. Club Brugge eruit haalt, dan weet je het. Everybody is of course impatient to discover more of these incredible matches. Het heeft gewonnen. So the first team drawn in this second pot is Bruges. Integralisme wisten we en daar gaan we. 1978 and the Belgian champions for the 20th time last season. So we're ready. We can look 6 opponents dat after weet Liverpool ook Marchetti. and Inter from Bruges. De knop en de lijst met thuis Aston Villa, uit PSV, thuis Bodo Glimt, uit Napoli, thuis Lens en uit Stuttgart. U weet dat het Brugge van deze mensen staat voor de opdracht van pakweg 10, 11, 12 punten halen en dan ben je zo goed als zeker gekwalificeerd voor de volgende ronde. Maar voorzitter Bart Verhagen heeft daarnet bij Gilles de Wilde gedroomd van meer. Het absolute droom is ooit eens bij de beste 8 in de kwartfinale geraken. Maar play-offs is zeker al goed. De achtste finale is zeer goed. Hij gaat weer dromen. Uitstekend. Borussia Dortmund. And the club is Borussia Dortmund. Kwartfinale. Het is een verre droom, maar waarom niet? 7 and the team which has the best defense in the German En Bundesliga. zo dendert het voort. Maar kijker en zeker u fan van Club Brugge, After Inter and kent ze allemaal ondertussen. We've got 6 En u opponents weet to welke reveal. uit en thuis. Real Betis at home. Dus we hebben Club, we hebben Liverpool, we hebben Aston Villa, Home match we hebben with PSV, Villarreal. we hebben Bodo Glimt, In we the hebben Atlantic Napoli, Circle we against hebben Lens en we hebben in pot Stuttgart. 4, they're Niet te home ver, like die Athens, twee away. PSV en Lens. Sabah. Voor de rest valt het ook nog mee, al moeten ze één keer voorbij de Noordcirkel, Bodo Glimt. Maar die komen dan weer naar Jan Breidel, dus ook dat valt mee. The next club drawn will have to be allocated opponent. FC Porto. And that's FC Porto. The Ik herhaal nog eens dat u voor de volgorde van de wedstrijden en de aftrapuren moet wachten tot zaterdag. last season in Portugal, of course. Maar de mensen die op een moment willen jagen, die daar sowieso intekenen, want dat gebeurt ook met zekerheid. Die weten al welke teams ze thuis in Jan Breidel zien krijgen. at home and Real Betis away, so a trip to Andalusia in that one. From pot 3, Porto will face Napoli and travel to the Netherlands to take on Dat Feyenoord. zijn And de from pot teams 4, die het it's a home tie opnemen against tegen Slavia Porto, Praha onder meer and an Feyenoord. away fixture against Lask. Maar Brugge heeft dus niet de Nederlandse nummer 2 After Porto, who comes next? getrokken. You will tell us, Thierry. Nou wel, de landskampioen uit de lichtstad, uit Eindhoven. Aston Villa. And that's the time of Aston Villa. So Aston Villa. the winners of the Europa League last year, first trophy since 1995-96 for the club when they won the English League Cup. We will have to face Aston Villa. 4 teams are already known. David, you're now Vorig jaar speelde Union op tegen PSV. teams and meaning opponents. Yeah, so this is the quartet remaining. It's Fenerbahce at home and Galatasaray away, so 2 Turkish sides in pot 3. And then in pot 4 a home match. Kijk, with dus the wat een mooie affiches voor and they'll be traveling Villa. to Prague to take on Slavia. onder meer ook tegen het Fenerbahce van Lukaku thuis in Birmingham. Aston Villa. To the villains, and we're ready. There are another 5 teams left in pot number 2. Real Betis Balompié. And this time it is Real Die van Betis de from Betis Sevilla.
gaan nu als te weten komen een mooie weekend vrij uitzonderlijke combinatie in het topvoetbal. The UEFA Conference League in 2025. Let's go ahead with the draw for Real Betis. Okay, the final four for Real Betis then. From pot 3, they're at home against Feyenoord and away to Lille. And Het is Arsenal, Porto, Dortmund, Feyenoord, Lille, and they travel Como en Slovan Bratislava. Uit bij Como spelen is een sensatie. De ligging van dat stadion is uniek. Bij het Como meer wat which are waiting to discover their opponents in this competition. AS Roma. That's AS Roma. Brugge speelt tegen Kevin De Bruyne. Coach Gasperini, AS Roma. Aanspreken. Last participation in this group stage or league phase was in 2018-19. For Roma, they know already they will play Real Madrid and Paris Saint-Germain. Eentje om aan te strepen. Now we also know they'll be hosting Sporting, and they'll be travelling to Old Trafford to take on Manchester United in pot 2. In pot 3, it's a home tie with Lille and a trip to Istanbul to take on Fenerbahce, who was qualified last night. It's Slovan at home and Ajax away in pot 4, Giorgio. Ik kan er niks mee te zien, ja. Van de record, We have only 3 teams left. Brugge krijgt thuis Liverpool, Aston Villa, Bodo Glimt en Lens. Dat betekent dus dat Torgan Hazard naar Jan Breidel komt. Manchester United. And we start with the Red Devils and Manchester United. Laten we zeggen dat de affiches in de uitwedstrijden misschien net iets straffer zijn, iets mooier, iets meer aanspreken. Die van Liverpool dan even opzij gezet. Stuttgart niet te nagelaten, maar uit bij PSV, uit bij Napoli, uit in Milaan tegen Inter. Game to come, and these are the teams that they will face in the league phase. So they are away to Sporting Club de Portugal from pot 3. They're at home against Leipzig and they travel to Villarreal. From pot 4, it's a tie against the newcomers Saba and another debutant in Como. Yes. That's it. Of course, today Twee debutanten in de line-up tegenover Manchester United. Met name Como en Saba uit Azerbeidzjan. Naar verluidt spelen die in Baku. Maar dat is niet Zijn ploegen de Portugal. thuishaven, dat is Massazier. 120th anniversary this doet het stadion daar niet aan eisen. So what we know for Sporting that they will face Barcelona, Man City, Man United and Roma and the other 4 clubs coming out now. Sporting, Yeah, so the path is now complete for the Lions tegen They've got Galatasaray at home, Oostenrijkse kampioen, Shakhtar nog een kampioen. Donetsk. Die Then in van pot 4 Oekraïne en Galatasaray is de kampioen against the last of the newcomers, and they'll be traveling to France to take on Lens. Turkije en Barcelona die van Spanje, dus Only one left. landskampioen als Thank you very tegenstander. Dat much. is ook mooi. We know who they are. We need to know who they will face. Brugge heeft geen enkele landskampioen als tegenstander. Ze PSV zijn Eindhoven. de enige. It was PSV Eindhoven, the champions of Netherlands and the Dutch champions, of course, for the 3rd successive season. PSV, This year, wat so komt er voor hen after nog uit de Real bus? Madrid, Bruges and Porto, who else? Shakhtar The Donetsk, path in the league phase Leipzig, is now de Red Bull complete. ploeg, Then PSV Eindhoven, as we VfB know, the 4 Stuttgart en opponents, de the Vikings remaining are Stavanger. from pot 3, Shakhtar Donetsk at home and a Dat trip is to de Germany, regerende Noorse kampioen. Leipzig. Bodo Glimt And they'll staat wel also op kop face en heeft de Stuttgart beker gewonnen. in the Netherlands, and they travel to take on Viking, the newcomers. Indeed, so we've got 2 pots done, 2 pots to go. We now know that 18 teams have their opponents out of the 36, of course. How about highlighting some of those matches? We've got FC Porto, the two-time winners, the champions PSV Eindhoven, Borussia Dortmund against Real Betis, and Club Brugge versus Aston Villa. Exactly. Very exciting, but still, as you say, 18 teams left to find out their fate. Let's now move on to Krijgt pot 3 then, de which UEFA includes Cup teams winnaar in France, op vloer. Italy and Ukraine.
Europa Cup. En dan de teams uit pot 3 met een pot Feyenoord, Le Losk, een Deel, net over de grens. Ook altijd leuk om eens naartoe te gaan. Napoli, Kevin de Bruyne, dat is al wat verder van huis. En Fenerbahce, het nieuwe team van Romelu Lukaku. Shakhtar uit een geplaagd land. Maar ze spelen wel voetbal, niet in eigen land, weet u. En voor de record nog maar eens iets. Ja, Russische teams in de Champions League, in het Europese voetbal. Including one of last season's real surprise stories of the Champions League. We all really enjoyed watching Bodo Glimt. There's also Galatasaray of Turkey, as well as the 1970 European champions of Feyenoord. Yeah, well, you may have noticed we've had a little bit of a tactical shift on stage. We've got David over there on the end now. Kijk, we hebben Selecting geswitcht. teams. Position switch van William en Horsing. Alle twee puntspelers. And the button to reveal the Maar gestalte, er zitten nogal wat verschillen op, maar dat weet ik What about the legends? Let's see if David is as good as Thierry in throwing out teams. One after the other, please. Hij mag de kleintjes eruit halen. First team of pot number 3. Met iets meer verve. FC Shakhtar Donetsk. And this is the Ukrainian champions of Shakhtar Donetsk. So the winners of the UEFA Cup in 2009, the most participation over any other Ukrainian team in this group stage or league phase of this competition. So Dat opvallende oranje. Shakhtar, we know Real Real Madrid, Madrid, we know Inter, Sporting Club de Portugal, PSV Eindhoven and Sporting PSV, dat kan u meenemen. Hier komt de rest. Fenerbahce, Lukaku, Leipzig, AEK Athene, de Griekse kampioen, die zich gisteren pas plaatste voor de Champions League, moest de play-offs spelen. To take on Slovan Bratislava. and that's it for the Ukrainian Ze champions. haalden het Let's go van ahead Sofia. with another Geen team. Bulgaren dit jaar in de Champions Let's see who League. comes next. Hier komt Villarreal. Villarreal Club de Fútbol. En zo zeg je dat. Back to Spain with the yellow Via- submarine of Villarreal. Villarreal, Europa League champions in 2021 and for the successive Europa yellow League submarine. phase for the first time. For this club, we're ready. Villarreal know 4 of their opponents: Paris Saint-Germain, Liverpool, Dat Manchester zijn de United, knallers. and Borussia Dortmund. Please. Dat Let's find those final heeft aan pieces lastig of the puzzle. gekregen, want ook Napoli en Fenerbahce zijn niet van de poes. Fenerbahce Dan misschien haalbaar Saba en Slavia Praag, dan kan je 6 punten opleveren. Maar dan knokken voor de rest. A trip to Czechia to take on Slavia Prague. Fenerbahce uit, dan op Exactly. So we know also the full lineup for Villarreal. We can obviously now proceed and see which other team is now drawn in pot 3. FK Bodo Glimt. Bodo Glimt, de verrassing van vorig seizoen en van het seizoen daarvoor. Toen haalden ze de halve finale van de Europa League verloren van Spurs. Since 1993. Who do we allocate to Bodo Glimt? Zij hebben Union dit seizoen geschakeld in de eerste play-off-ronde. En But we have met the 6-1 Arsenal opgeteld hebben ze NEC Deel. uit Nijmegen helemaal As weggezet. well. And from pot 4, it's Bodo Glimt against Lask, and they also take on Lens away. Dus op bezoek bij Club Let's Brugge get dit for Bodo seizoen. Glimt. Let's go ahead. Vorig jaar hebben die Another voor one. zeer verrassende, sterke prestaties gezorgd. En verrassende uitslagen. Inter uitgeschakeld en dan
gestoten op Sporting Lissabon. RB Leipzig. Er waren This 23. is Leipzig this time. Balletjes Leipzig, kan afsluiten. the semi-finalists in Morgen 2020.